Hoi, mooi. Ik ben Peter. Hi Peter. Welkom. Ja, du geeft mich vandaag rondleiden hier. En, Dat is de bedoeling. Ja, en nu zie ik dat zich daar wel verstand van hebt, want dat is het wel lekker blik. Ja, regelmatig doe ik dat, ja. Oké. Dat wil zeggen elke dag. Hey, want is dat normaal? Komen die zoveel u voor een rondleiding? Ja, wij ontvangen hier op de brouwerij ongeveer een 40.000 gasten per jaar. Zoveel? En eigenlijk is dat een organisatie op zich. Ja, en die komen alleen maar om te buizen? Of, Nee. Ja, dat is in de noorzit, hè. Dat is in de noorzit. Nee, wat onze bedoeling is, om mensen kenbaar te maken aan onze merknaam Hertog Jan natuurlijk. De mensen vertellen over beer. Ja, want Daar zien nog wat misvattingen over. Niet alle beren speels. Ja, precies. En maar vooral natuurlijk ook wie dat gemaakt wordt. En vooral ook hoe dat gemaakt wordt. Daar willen we de mensen uitleg van geven. Vanaf het water, wat uit de bron komt, Ja. tot in de verpakking wat we straks zullen zien. Oké, nou. En dat willen we mensen herkenbaar maken. En dat doen we altijd op zo'n plezierig mogelijke manier. Dan laat gewoon. Ja, dat doen we. Kom, dan gaan we kijken. Goed. Zo, kom binnen. Wauw. Dat is een imponerende kelder. Ja, dat is chic, hè? Goed, maar ja. Ja. Wat, is dit nu echt super speciaal wat hier allemaal ligt? Of wie moet Nou, dat heel het, eigenlijk het bonbonnetje van de Hertog Jan brouwerij. Heel het wat verschillende jaargangen van Grand Prestige. Ja, en dat is echt uw kanon, zal ik maar zeggen. Dat is eigenlijk ons superbrand, zal ik maar zeggen. Ja. En wat is nu het beste jaar? Och, dat jaar moet komen. Dat moet nog komen? Ja, dat jaar moet nog altijd moet nog komen. komen. Maar 2011 is fantastisch. Oké. 2011 is fantastisch. Hey, maar dan wil ik ook wel zin weten dat beer van 2011 brouwen. Kent u mij dat dan ook laten zien? Maar zeker gaan we